En dan loopt je nooit zo best. Doe maar. Goed zo. Goed zo. Hey, ja, dit gaat mooi. Ja, dit is hartstikke mooi zo. Hey, ja, goed zo. Goed zo. Goed zo. Ja, nou, doe maar. Vooruit, voet. Ja, goed zo. Goed zo. Hoe heb je dit zo voor elkaar gekregen? Ja, dat gaat allemaal vanzelf. Dus ja, dat het paard weg was en toen ben we zo met de koe begonnen. Ik wou toch wat hebben te men. Maar dat vond ik altijd leuk. Ja, zo bij groot worden we niet, van kleins af aan. En ja, ik ben gewoon super bezig. Ze zijn ook zo makkelijk wat. Voet, voet, voet. Blijf even staan. Dan kijk ik even op de weg. Ja. Ja, nou kan het wel. Ja, dat moeten we vaker, hè. Zondagsmorgens even. Even een rondje nieuwbouw. Hey. Goed zo. Goed zo, ik ben overal aan wennen. Ik zie alleen maar in India en Pakistan. Maar Ja jongen, we willen achtergrond in het gebied houden, hè. er komt van allerhande volk in Goedenland. Maar Ja, wat films maken voor Omroep Friesland. kun je er niet beter op zetten, of wil dat niet? Wat blijft? Kun je er niet beter op zetten? Nee, ik heb het net voor de kar gehad. Oh, Ja. Goed zo. Voet. Voet. Ik vind het prachtig mooi dat het zo kan, weet je. Omdat eigenlijk een blondenaal bekend staat als een gestrest beest. En omdat, ja goed, als je er altijd maar rustig mee omgaan, dan is er niks aan de hand. Dus ja, ik vind het prachtig mooi. Zie, en met paarden dan moet er altijd ja, wat hard gaan en springen en zo. Dus een koe is veel rustiger van dat. Een koe kan niet springen voor een paard, maar ja, met een man dat gaat super mooi. Vooruit. Ja, goed. Goed zo. Goed zo. Je praat ik een soort met elkaar. Is dat belangrijk? Geef vertrouwen. Dan geef rust. Ze moeten, en dan moet je zelf niet zenuwachtig worden, ze moeten steun aan jou hebben. Zie je, dat geeft vertrouwen. Als je zelf zenuwachtig overkomt, ben je het over op beest. En dat moet je niet doen. Je houdt het onderweg, goed zo. En als het goed gaat, moet hij ook met woorden beloond worden. En klopt het dat jou hier ook alles prijzen mooi wonen? Ja. Deze was vorig jaar Europees kampioen van Denemarken, Nederland en Frankrijk. Met de keuring in Zwolle. Ja. Vooruit. Goed. Dus we zitten hier echt nog in kampioensduo te zien. Ja, ja, dat is een kampioen. We gaan weer hopen dat hij straks in maart inneemt, is 25 oktober, is weer keuring, dat hij weer eerste wordt. Hopen wij. En het schijnt dat jou in zo'n wedstrijd verliezen of net de eerste prijs pakken, dat jou jouw zinstander dan op een bijzondere manier feliciteren. Ja, ja, dan geven we een poot. Ja, geef even een voetje. Voetje. Ho, ho, ho. Ho even. Ho. Ho even. Even staan blijven. Even staan blijven. Even een voetje geven. Ja, voetje. Zie, nou doet hij. Zie, super. Zo. Nou wordt ze gefeliciteerd dat hij heeft gewonnen. Dat doen we ook met mensen die jaren bent. Die geven we ook een hand. Zie, en dat vindt ze prachtig mooi. Voor Els Huisman, want ja, nothing else matters is echt haar motivatie. 37 is voor Metallica. Ze vinden ja, aandacht mooi en muziek. Wanneer ik in het hok ben, dan heb ik vaak de muziek aan. De vreemde geluiden en zo, wennen ze van. En het is nou ook de straat uit. Nou, in zand, grind, in verschillende kleuren steen. Dat moet leren. En wat voor muziek horen ze van? Oh, alles waar. Ze hebben me nooit gezegd van, die muziek vind ik niet mooi, baas. Nee, ze luisteren alles, maar ze vinden de muziek wel belangrijk en mooi. Nou, dank u wel dat wij er even bij wezen mochten. Ja, hartstikke mooi. Zeg, bedankt voor de grote zorgen en de opnames. Dit was super mooi. Ik ben er trots op dat wij er in beeld kwamen. Dat jullie komen wouden voor foto's. Dat is toch wel een eer hoor. Echt waar. Nou, het wie vroeg ik een eer. Ja, hartstikke bedankt hè. Dan mag je nu weer binnen. Super. Voet. Voet. Kom maar.
Goed zo. Goed zo. Goeie. Hoe gaat het? Wat bedoelt u? Nou, Hoe gaat het? Oh, dat gaat heel goed. Met u ook? maar de vis kan wel net bieden. Nee. Nee, was het net? Nee, je wil niet, joh. Nee. Wat had dit een beschuten? Waar is dit van? Van een heer. Oh, heer. Hoe heet dat? Heer, dat is een programma voor Oh ja, ik ken het niet. Friesland. Ja, ik kom uit Overijssel, dus dat ken ik niet. Hè. En u bent daar op visite? Ja, ik ben de gast. Ja. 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 Ja, en het is een hele ervaren man. Die is echt een natuurman, dus ik ben heel goed gezelschap. En hoeveel dagen heeft deze gast dan hoe de vlier? Het is maar 1 keer per jaar dat we Eén gaan keer per vissen jaar, samen. Ja. Nee, dat is fantastisch. En nou ja, de mensen, het platteland, alles is altijd toch wel anders in Overijssel. Dus wij genieten daar wel van. En we hebben natuurlijk veel te verhalen. En dan gaat het spul weer kapot, want dan komt er een boot langs. Maar goed, en zo gaat de dag voorbij. Hè? En dan krijgen we wel eens controle. We dachten dat we krijgen nu controle, maar dat valt best mee dus.